Het is the one and only, the Lion of Baitigana. De Windersing, Sionaji, welkom in de uitzending. Dankjewel, Raja. Hoe is het met u? Ja, We zijn op dit moment gelinkt met Amor FM Suriname. Suriname, dankjewel voor het linken. Vandaag hebben we iets leuks, iets speciaals. Want we gaan vandaag 2 nummers bekendmaken. ja, Het komt live op YouTube. ja, klopt. We hadden al een teaser gepost. En vandaag was het ook dankzij jullie dat het mogelijk was om het hier te releasen. Zeker weten, altijd welkom. En natuurlijk Suriname. U heeft heel veel fans in Suriname. Ja. U bent onlangs geweest naar Suriname. Klopt. Onlangs, een paar maanden geleden. Ja. En hoe is Suriname eigenlijk? Hoe zijn de fans daar? Het is sowieso anders dan hier. Kijk, hier hebben we natuurlijk ook genoeg fans. En Ja. mensen die echt achter ons staan en van onze muziek houden. Maar in Suriname, omdat we daar misschien niet vaak zijn, dat het dan daarom anders is. Oké. Ja. En de fans hier? Hoe zijn ze hier bij u? Nee, zeker. We hebben altijd wel fans die echt achter ons staan en het kunnen waarderen wat we doen. Oké. Ja. Waar is het leuker? Suriname of Nederland? Wat vindt u leuker? Nee, beide. Beide. Ja, beide. Slim antwoord, Ja, slim nee. antwoord. Er is heel vaak gevraagd, de kring die ik om me heen heb, van waar komt eigenlijk de titel The Lion of Baitigana? Die heb ik gekregen van Angels Promotions. Van Angel Ja, Promotions. die heb ik van hun gekregen toen volume 5 uitkwam. Ja. Toen heeft Robbie Santu, Ja. die heeft dat toen bedacht. The Lion of Baitigana heb ik te danken aan Robbie Santu. En door en door. En door op alle albums. En we hebben zeg maar samen tot volume 18 hebben we gedaan. En nu breng ik het zelf uit. En vanaf nu zullen jullie alles wat uitkomt van de Windersing Sionaat zelf verwachten. Zo, Ja. mooi gezegd. Dan ben ik benieuwd, hè. U heeft zoveel nummers uitgebracht, echt veel. U zit op dit moment bijna tegen volume 19 aan. Ja. Vanwaar de inspiratie, hoe komt u erop op alle nummers? Kijk, kijk, alle nummers wat ik heb gezongen ooit, die waren al nummers die bestonden. Of het nou Baitigana nummers zijn, filmnummers. Maar het moet mij eerst raken en dan ga ik het zingen. Er waren zoveel nummers dat we hebben gezongen. Dan geeft het een beetje een eigen draai aan, een nieuw jasje. En zodoende. Maar dan, dit wordt nu leuk. 3 jaar geleden, kijk, gisteren 3 jaar geleden waren we in Suriname. Bij Olifant. En toen had u een show. Had u een show in Olifant en ik was erbij. En u ging zo hard met een nummer in Suriname. En dat is dit nummer. आगे आगे पहिया चले अरे पीछे लाल टोपिया आगे आगे पहिया चले अरे पीछे लाल टोपिया ए भैया तू कहाँ से लैले पतोहिया Dit nummer ging ontzettend hard in Suriname. Echt constant. Iedereen draaide dit. Had u het verwacht dat het zo erg zou exploderen? Nee, dit nummer had ik al vanaf 2006 in mijn bezit. Huh? Ja, dit nummer is van Bejano Tichetu. Dit zong zij als Nagara. Ja. En ik had dat al vanaf 2006 had ik dat in mijn bezit. Zo. En elke keer op een feestje als we het zeg maar, gingen afsluiten, ging ik dat zingen als Nagara. Ja. En wat je zegt, 3 jaar geleden in Suriname, maar een keer daarvoor weer, gingen we dat gewoon live spelen. En die mensen die reageerden er zo tof op. Ja. Toen dachten we, hey. Ja, dit is, want dit nummer, Ja. ja, het is gewoon niet meer weg te denken. Dat is echt in Suriname gebeurd. En natuurlijk dankzij Bejano Tichetu, want die heeft ook gezegd van joh, je mag al mijn nummers zingen. Alles wat ik jou geef, dat gun ik je. Je mag al mijn nummers zingen. Dus zodoende ben ik toen gezegend door haar. En nog steeds dat ik dit nummer heb mogen uitbrengen. Oké. Maar nu zegt u wat, ze heeft u gegund, ze heeft u Ja. zegening gegeven. Maar er is ook een keerzijde van artiest zijnde en bekend zijn. Dat is natuurlijk dat we heel veel haat krijgen. Hoe gaat u ermee om? Kijk, haat heb je met alles. Dat is niet alleen in muziek. Of je nou succesvol... Kijk, als je succesvol bent, zou je altijd mensen hebben die jou dat niet gunnen.
haat heb je overal. Maar dan moet je, wat moet ik zeggen, joh, de ene gaat er, die neemt het te zwaar en de andere denkt, ja kijk, natuurlijk doet het je wat. Maar daar hoeft niks onder te lijden, snap je? Ja, precies. Mooi gezegd. Ja. Kijk, voor mij bent u een living legend. Dat kunnen we niet eromheen draaien. U bent ook een living legend. En er zijn heel veel mensen die naar u opkijken. Heel veel. Jonge mensen, oude mensen, jonge bandjes, oude bandjes. Wat heeft u te zeggen tegen de nieuwe generatie van Beter Ghana? Ja, de nieuwe generatie. Dat is een beetje lastig. Waarom zeg ik dat? Omdat ik, wat je nu zegt, daar sta ik zelf niet stil bij. Snap je? Ja. Dat ik misschien gewaardeerd word of wat dan ook. Omdat ik gewoon eigenlijk, ik doe maar wat. Snap je? Ik heb een bepaalde talent gekregen van, je weet het wel. En ik sta er niet echt bij stil dat ik, wat je net zegt. Snap je? U staat er niet bij stil. Nee. Maar als u... Ik ben eigenlijk meer bezig met mijn werk dan met muziek. Oké. Maar ik kan me toch wel voorstellen dat als u kunt niet normaal in Suriname rondlopen. Nee, maar ja, goed, hoe je er zelf ook mee omgaat. Ja, dat is waar. Ja, toch? Dat is waar. Ja, als ze weten wie jij bent, Ja. Amor FM, ja, dan... Klopt. Maar ja, bij u is het, ze hoeven maar één keer uw stem te horen, u te zien. En het is gewoon, wat u in Olifant destijds heeft gedaan, dat is niet normaal hoeveel mensen ik gewoon zag dansen. Ja. Nee, maar dat is, we zijn daar echt heel erg mee gezegend. Ik en mijn groep, Swastika, al de bandleden die ik heb, daar ben ik ook super trots op dat we dat kunnen doen. Snap je? We kunnen naar Suriname anytime, ondanks dat we allemaal werken en toch wat druk hebben hier, Ja. ook met optredens. En dat we toch, dan de ene keer staan we in Suriname, dan gaan we naar Amerika, dan staan we hier ergens op te treden. Dus echt, mijn kracht is ook mijn groep. Oké, mooi gezegd. Ja. Zou u stoppen voor 1 miljoen euro? Stel iemand komt nu met de aanbieding, 1 miljoen euro, maar u mag geen album, geen liedje, niks meer uitbrengen. Zal ik je wat zeggen? Kijk, ook dat geld wat we verdienen met muziek. Het is leuk, maar die waardering en hoe je iemand ziet genieten, dat is niet te koop met geld. Soms ga je ergens optreden en dan betalen ze je, noem maar op, en dan is er helemaal geen sfeer. Ja. Dan denk je, of weet je, neem een DJ of zo, weet je, dan heb je dat geld. Op zo'n manier wil ik geen geld verdienen. Dus geld staat echt niet boven dit. Echt niet. Oké, mooi gezegd. En dan kom ik toch nog even terug op de vorige vraag. Heeft u een boodschap voor de Oh ja. jonge kinderen die nu starten met Buiten Ghana, de nieuwe Dat generatie? ze vooral moeten doorgaan. Echt, ik ben altijd trots als ik hoor dat er vooral jongeren mee bezig zijn. Mhm. Want je weet het, hè, onze taal, alles Ja. gaat langzamerhand verwaterd alles. Klopt. Dus ik ben erg trots dat als ze wat doen, dat ze dan vooral moeten doorgaan ermee. Oké. En heel belangrijk is om advies te vragen aan wat ouderen en noem maar op, van hoe moet ik dit zingen, hoe moet ik dit uitspreken, waar zing ik over, dat is heel belangrijk. Waar zing ik over? Klopt. Waar zing ik over, hoe spreek ik het uit, waar zing ik over, snap je? Ik wil ook naar iets luisteren, dat ik denk van, ai, ja man, Ja. dat is heel belangrijk, je teksten. Klopt. Kijk, de ritme, alles kan perfect zijn, maar je teksten moeten ook echt kloppen. Dan heb ik respect voor. Mooi gezegd. Maar goed, we zijn vandaag hier gekomen om natuurlijk bekend te maken 2 nummers. Ik ga u natuurlijk laten zingen. Kijk, ik kan u niet zomaar stil laten zitten en alleen praten. Zingen wordt er ook bij. Maar vertel, u heeft 2 nummers uitgebracht. Ja. Hoe komt u op het idee van de 2 nummers? Die ene, dat had ik al een tijdje in mijn hoofd. Dat Mhm. was Deal Deals en Mila Credeko. En die andere Hanto heet Chui Mui. Dat is door een kameraad van mij, die staat hier. Die was al een hele tijd, staat er aan de Chetu. Ja? Die liet me, joh, zing hem nou een keer. Ik zei, nee, ik weet het niet. Ik zei, ik weet het niet. En toen, door grappende wijze zo, hebben we hem gelijk opgenomen. Zo, nou, elk nummer heeft eigenlijk wel een story, merk ik. Ja, zeker weten. We doen niet zomaar iets. Dat is altijd wel, ja. Ik ga een klein stukje erbij pakken. हम तो है छुई मुई अब का करियो भौरा बन के आ गए हो हम तो है छुई मुई अब का करियो भौरा बन के आ गए हो En dit is natuurlijk
natuurlijk nummer 1 wat we uitbrengen. En we brengen nog een nummer uit. En dat is dit nummer. दिल दिल से मिला कर देखो नजरों में समा कर देखो अपना तो बना कर देखो होती है मोहब्बत क्या दिल दिल से मिला कर En dit alles kunt u zometeen vinden op YouTube kanaal van The Lion of Greater Ghana. De Winderzien Sionaji. En dan vind je de 2 nummers, als ik het goed zeg. Ja, beide nummers kan je zometeen vinden. Maar ja, we zijn natuurlijk gelinkt met Amor FM Suriname. En de Surinaamse fans wachten ook nog op u. Geef ze een klein stukje van uw nummer. Live. Zou je dat willen doen? Welke van die 2? Zeg maar, welke wilt u? Maakt niet uit. Zullen we voor nummer 1 gaan of nummer 2 gaan? 2? 2 is dus wel. Dan moet ik even kijken of ik het goed zeg. Dit nummer? Ja? Oké. Deze? Oké, nou dan gaan we voor dit nummer. En dan is het, ja, voor u. हम तो है छुई मुई अब का करियो भौरा बन के आए गए हो हम तो है छुई मुई अब का करियो भौरा बन के आए गए हो Wauw, de Lion of Greater Ghana, de Winderzien Sionaji. Hier live in de uitzending van Amor FM. Zullen we hem dan even kijken, want hoe lang hebben wij eigenlijk nog te gaan? Want Suriname is natuurlijk gelinkt. Oh, we hebben nog wel een aantal minuten te gaan. En dan gaan we natuurlijk dit nummer volop draaien hier in Nederland en natuurlijk ook Suriname. We gaan bijna sluiten met het interview, want dan gaan we het nummer volledig afdraaien. Het is eigenlijk aan u om te lanceren op YouTube. Ja, dat Zal u de eer? gaan we zo snel mogelijk doen. Ja, dus ongeveer hoe laat zullen we zeggen? Over 10 uur? Ja, 10 uur? Oké. Nou, dan mag u het zelf zeggen om 10 uur. Ja, nee, om 10 uur gaan we hem dan lanceren op YouTube. Op Ja. YouTube kanaal Ja, van, ja. Van uzelf. Ja. En natuurlijk kunnen ze het ook vinden op Facebook. Kunnen het ook, ik ga het ook op Facebook delen. En mensen mogen het sowieso ook delen. Dus dat is, en hier komt natuurlijk ook een single CD van uit. En dat is gratis voor alle fans. Daar wou ik nog heen gaan. CD, want dat is volume. Het is geen volume, Het is gewoon een volume. single CD. Het is gewoon een single CD. Ja. Maar wanneer komt dan volume 19? Dat, ik denk begin januari. Zo snel? Ja. Begin januari, oké. Ja. Volume 19. En heeft u al een paar tracks opgenomen? Nee, nog niet. Oh, nog Maar ik niet. heb wel wat klaar liggen. U heeft wel wat Ja, klaar ja, ja, liggen. ja, dat komt goed. Klein stukje mogen we dat horen. Kan dat. Een klein stukje, echt zo'n klein stukje E-liedje. Maar niet volledig, gewoon echt zo'n middenstuk of zo. Nee, dat wil ik echt wel. Het was te proberen. Maar dit kan je natuurlijk later allemaal zien via uw Facebooks. Ja, Kunt u volgen op Facebook, op YouTube, waar nog meer? TikTok. TikTok? TikTok hebben we ook nu. Hè? Ja, ja, ja. Heeft u TikTok? Ja, zeker weten. Maar niet dat filmpjes maken en zo. Oh, Dit soort dingen. ja, ik begrijp er zelf nog niks van. Ja. Maar oké, op TikTok, hoe heet het op TikTok? De Winder zingen. Ja. Oké, gewoon hetzelfde. Ja, ja, ja. Oké, nou, dan wil ik u bedanken voor het langskomen. Ik vond het gezellig dat u tijd heeft gemaakt. Ja. Natuurlijk wensen wij u heel veel succes met alles wat u gaat doen. Hartstikke bedankt. Ik U wil bent jullie ook Altijd bedanken. welkom. Echt heel erg bedankt. Ik weet dat ik hier nog in 2004, toen mijn eerste CD uitkwam, kwam ik hier binnen. In 2004. En we zijn nu al in 2022. Zo. Ja, het gaat snel. Ja, nee, maar het is altijd dat Amor met alles heeft gesteund en altijd achter mij heeft gestaan. Tot de dag van vandaag. Ik wil jullie allemaal heel erg bedanken. Dank u wel. Ja. En wij willen u natuurlijk ook bedanken, want u doet heel veel. En u bent heel druk. En natuurlijk namens de gehele crew van Amor FM Nederland, Amor FM Suriname, wensen wij u heel veel succes in de toekomst. Hartstikke bedankt. Dan mag u het nummer aankondigen, welke u net heeft gezongen. Ja, Mag u aankondigen en natuurlijk de laatste boodschap richting Suriname, richting Nederland, voor Ja. alle fans. ik ben zeker heel erg trots dat we zo geliefd zijn bij onze fans.
Dat we in Suriname, hier in Nederland, dat we toch in die 18 jaar tijd toch wel wat hebben opgebouwd. En het is natuurlijk de kunst om dat te behouden. Dus we moeten elke keer met wat nieuws komen. En elke keer proberen om de fans wat te laten horen. Zodat we blijven bestaan. En dankzij de steun en de kracht van de fans kunnen we verder gaan. En meer kunnen we niet doen. Precies, mooi Ja. gezegd. Heel mooi gezegd. Nou, dan mag u het zelf aankondigen. Ja. Volgende nummer. Tweede nummer. Ja, Die die net tweede. heeft Dat gezongen. was Deal Deals en Milakere Deco, hè? Dat Ja, is, want die u net heeft gezongen. dat was Hamto et Chui Ja, Mui, die ja. hebben we al een beetje Ja, laten klopt. horen. Laten we dan naar dit nummer gaan. Ja. Ik hoop dat iedereen ervan kan genieten. Het Ja, is een zeker. oud filmnummer. Dus, Ja, hier komt hij dan. The Lion of Baitegana. De winnaar zien, Siwanaji.